Vissen, leuk je kijken naar de korte weekhoroscoop van de Mandelaar. En deze week is het voor week nummer 18. En dat is van maandag 29 april tot en met zondag 5 mei. Dan de kaart is goed om te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het, Vis, alsof je daarbij deze week echt kiest voor gezelligheid, voor warmte, voor veel ondernemen. En ik heb het idee dat je daar ook best wel heel veel plezier bij hebt. Het kan alleen zijn dat je daardoor wel in een oud stukje komt waarbij je het gevoel hebt dat je misschien al wat vaker gezeten hebt. Het is dus echt een stuk waar je heel veel lol kan hebben. Het is een stuk waarbij je je ontzettend lekker gaat voelen. Maar het is ook een stuk waarbij je nog wel een bepaalde valkuil hebt die je deze week ook meteen weer gaat voelen. Dus naast het stukje waar je ontzettend blij en gelukkig en gezellig aan de gang slaat, kan het dus zijn dat daarbij ook nog wat gevoelens komen die je voor jezelf mag onderzoeken. Waarom zit ik er nu toch weer in? Of waarom gebeurt mij dit dus nu toch wel weer? En ik heb het idee op het moment dat je het gewoon positieve aandacht geeft, dat je daar echt wel uit gaat komen. Het heeft wel enig werk nodig, maar het gaat zeker resultaten geven. Dus dan weer de korte week horoscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt. En ik wens je sowieso een super fijne week.